dat is Jurre. Nou, ik zou beginnen. En dit is Gemma. We zeggen alvast sorry voor onze vrienden en familie. Ja, ja, omdat je net ook je piemel liet zien in het voorgaande. Dus dat is wel goed om even een disclaimer te geven. Ja. Nee, ik ga geen sorry zeggen. Prima. Jij blijft ook gewoon zitten. Waarom doe jij niks? Gemma en Gerre. Een natte droom. Een natte droom? Dat is natuurlijk alleen maar voor mij. Ik zou ook niet weten wat dat dan voor mij zou moeten betekenen. Een natte droom is gewoon dat je klaarkomt in je droom. Ja, heb jij überhaupt wel eens over seks gedroomd? Zeker wel. Ja. Het is niet dat er dan ook een lichamelijk aspect aan verbonden je zit. Je komt niet in... klaar. Nee. Oh, maar wat was dan jouw laatste natte droom? Waar ging die over? Oh, die... Ja, ik ga niet zeggen. Hierin moet het gezegd worden. Ja, mijn laatste natte droom ging over... Oh, wat? Die krapjes, jongen. Ja, ze zijn fucking groot. Nee, vertel eens over je laatste natte droom. Mijn laatste natte droom ging over... boef. Wat? Maar het is ook zo. Ik neuk haar. En even voor de kijkers thuis. Emma heeft al toegegeven dat als ze het met een BN'er graag zou willen doen, dan is dat met boef. Waarom zeg je dit nou nog een keer zo expliciet? Ik neuk haar. Ik heb een droom gehad en daar kwam hij in voor en het was seksueel getint en ik vond het erg leuk. Ja, zo makkelijk dus kom je er niet van. Oké, maar had je seks met hem in die droom? Niet meer dat ik niet weet. Zou kunnen, misschien ook niet, maar ik weet wel dat het... Ik vergeet mijn droom altijd. How about you? Nou, ik heb één keer een natte droom gehad over een familielid waarin ik diegene pijp. Maar wat voor familielid? Moet ik denken aan een verre neef of is het een broer? Was het je vader? Oh my god, zeg het. Nee, het was niet mijn vader, dus normaal. Wie was het dan? Ja, dat vind ik zo schattig om te zeggen. Oké. Nee, ja, het was een natte droom over mijn broer. Oh nee, Mike, sorry. Oh. En ik was helemaal in de war toen ik wakker werd. Ik ben nu wel heel blij dat ik die waarschuwing heb gegeven. Maar laat het me uitleggen, want het is doordat ik met mijn broer samenwoon. Hij zit veel in mijn hoofd. Ik denk veel na over seks. Maar het was echt twisted en het schijnt dus dat wel echt heel veel mensen dit hebben. Ik heb nog nooit iemand gehoord die dat heeft gehad. Je had hier nooit over moeten praten! Nee, ja, maar dat is het programma niet. Ja, maar dit is het moment om op te praten dat je broer hebt gepijpt in je droom. Ik bestuur mijn eigen dromen niet. Ja, nee, maar het is toch iets waar je mee zit in je onderbewustzijn. Nou. Wist je dat dromen gemaakt zijn om de korte termijn geschiedenis om te zetten in lange termijn geheugen? Nee, dat geloof ik dan niet. Ja, ik heb ook nu al echt heel erg spijt. Dat je dit hebt verteld of dat je... Je hebt gepijpt in je droom. Maar leuke natte droom, want je kwam dus blijkbaar klaar. Ja, zo klaar ik. Ja, nee, jij maakt nou een heel ding van mijn natte droom, terwijl jij het met boef zou willen doen. Ja, maar dat is toch echt veel minder. Ik zou boef ook wel doen op zich. Ik neuk hard. Oké, nou hebben we dat ook gelijk even uitgezonden. Ja, conclusie, natte dromen zijn best wel gek. En best wel awkward, dus praat er nooit over. Nee. Voor jullie. Graag gedaan.